Kel, jij moet echt even bukken, want wacht, zal ik anders in het midden? Deze, jij krijgt deze. Ja. Deze, jij krijgt deze. Oké, maar je ziet de mooie ballonnen niet eens. Nee, nou die hebben we meer dan genoeg gezien het hele item hoor. Okay. Geloof me. De Ajax-vrouwen hebben zich voor het eerst geplaatst voor de Champions League. Reden om ze goed te ontvangen? Dan kan ik natuurlijk niet met lege handen aankomen. En dit lijkt me hartstikke leuk, alleen heb ik er niet heel goed over nagedacht. Ik heb hier zo niet over nagedacht. Ze hebben vertraging. Iedereen is ook al geweest. Het is gewoon helemaal leeg hier. Ik sta hier helemaal alleen. Meiden, ik sta hier al 3 uur. Yay! Gefeliciteerd! Wacht, ik haal voor elke Ajax-speelster haal ik een ballon. Dat is een beetje ingewikkeld. Ze zijn zeker ingewikkeld. Ja, dus ik wil geen keuze maken. Of ik het wil doen. Trainer. Okay. Heb je het al een beetje gevierd? Of ben je een hele strenge trainer en mag dat doen? Nee, ik vind dat als je dit soort dingen bereikt, dan vind ik dat je het ook wel mag vieren. Dus dat hebben we zeker gedaan gisteravond. En verder blijft dat bij ons. Okay. Hoe lekker is dit? Echt heel erg lekker. Ja? Ik heb nu mijn debuut in de Champions League gemaakt. Hè? Ja, dat is wel sick. Ja, dat heb ik nooit gedaan. Nee. Oh, zo hard lachen ook. Dat is best het is nog niet over. Kan allemaal. Ik zag wel een hele mooie bron voorbij komen. Ik dacht dat jij links was. Ja, nou ik sta er zelf ook versteld van. Zo'n week was het. Voor jullie zijn in één keer doorgegaan bijna vanuit het EK. Hoe zorgen jullie dan voor dat je kop weer fris is? Ja, persoonlijk was het wel zwaar omdat je nu natuurlijk na 2 dagen weer van ijs moet zijn. Maar het was ook wel leuk. Kun je er nog wel lucht op zien of niet? Ja hoor, we kunnen nog wel in de. Het gaat wel goed, maar je gaat toch niet altijd met dezelfde persoon om. Nee, en, het is ook weer heel anders. Ja, het is heel anders. Alles, jullie hebben elkaar helemaal niet gezien. Nee, het valt eigenlijk best mee. Ik wil deze dus nu aan jou geven, want ik moet eigenlijk staan voor het mooiste doelpunt. Maar ik spreek ook nog Desiree. Misschien heeft zij hem wel gemaakt. Geef maar deze. Ja? Ik ga het aan Desiree geven dan. Okay. Misschien is ze wel heel blij, want ze moet ook in de auto en zo. Ik wil echt niet weten hoe ik hierheen ben gekomen. Wil je weten hoe wij hierheen zijn? Nee. Het is maar goed dat je niet kan ruiken op de camera, nou, want dat helpt. Ja, dus, ik wilde eigenlijk ballonnen aan Merel geven, want die had een heel mooi doelpunt gescoord. Maar Desiree was ook wel... Nou, als ik eerlijk moet zeggen, die goal die was en in een hele belangrijke wedstrijd en een aanval uit het boekje. Een hele mooie aanval. Ja, dus dan moet je hem ook beheersen afronden. Geef deze maar mee in die auto van. Ja, deze, hij moet wel mee in de auto, hè? Ik weet niet hoe je hier bent. Nou ja, met mijn vader. Mijn vader komt me ophalen, dus ik hoop dat ze er blij mee is. Ik denk dat ze vriendin moet lopen voor de ballonnen. Sorry.